Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben weer veel nieuws voor u, dus laten we met het belangrijkste beginnen. De zaak tegen oud-minister Suzik Amelia-Reumer is geseponeerd. Dat heeft het Openbaar Ministerie vanochtend bekendgemaakt. Het gaat om een aangifte van overtreding van de Landsverordening Integriteit Kandidaat-ministers tegen Amelia-Reumer. Hierop heeft de Landsrecherche een strafrechtelijk onderzoek ingesteld. Dat is inmiddels afgerond en door het Openbaar Ministerie is beoordeeld dat uit het onderzoek is gebleken dat er sprake was van verzuim om melding te maken van een nevenfunctie. Tenminste, die nevenfunctie die stond nog ingeschreven bij de Kamer van Koophandel. Hierdoor is er strikt genomen sprake van handelen in strijd met de Landsverordening Integriteit Kandidaatsministers, maar gezien het tijdsverloop in deze zaak en het thans geringe belang dat vervolging nog zou rechtvaardigen, heeft het OM besloten om de zaak te seponeren. En dat betekent seponeren dat er niet tot vervolging wordt overgegaan. Ander nieuws gaat over minister-president Pik Pisas. Er is beveiliging voor Pisas vanwege de oorlog in Israël. De premier wordt beveiligd vanwege de oorlog tussen Israël en de Palestijnen. Dat heeft het Openbaar Ministerie bekendgemaakt. Dit is een wereldwijde trend en heeft ermee te maken dat wij een samenleving hebben waar Joden en moslims wonen. Gezagsdragers worden daarom extra beveiligd. Vooralsnog gaat het alleen om Pisas. Het was veel mensen al opgevallen dat hij rondrijdt met veel bewaking. Ook niet altijd stopt bij de stoplichten als het op rood staat, maar doorrijdt. Dus er is sprake van bewaking en het heeft te maken met de situatie in het Midden-Oosten. 260 kilo drugs op een vissersboot. Zoals gezegd, er is veel nieuws. En een van die berichten was dus dat er gisteren 260 kilo cocaïne op een lokale vissersboot is aangetroffen. Dat is gedaan door de kustwacht die een verdacht voertuig detecteerde. Daarop werd een patrouilleboot naar het voertuig gedirigeerd. De boot heet trouwens Riano en daar werd controle uitgevoerd. Uiteindelijk is de boot met 4 mannen naar de steiger van de kustwacht gebracht. Het gaat om 3 mannen geboren op Curaçao, 1 op Sint Maarten. De boot is onderzocht en daar bleek dus 260 kilo cocaïne in te zitten. De drugs en de mannen zijn overhandigd aan het Korps Politie Curaçao. De mannen zitten vast en de drugs is vernietigd. De overheid moet 2,3 miljoen gulden betalen. Dat heeft te maken met een zaak die in 2014 zich afspeelde tijdens de afscheidsparade van het carnaval. Er stortte toen een muur langs de kant van de weg en een vrouw raakte daardoor ernstig gewond. Ze liep een dwarslesie op en is daardoor voor de rest van haar leven verlamd. Ze stapte naar de rechter en nu is bepaald dat er een schadevergoeding van 2,3 miljoen gulden moet worden betaald. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, zegt dat de toenmalige regering de zaak al eerder had moeten regelen. De vrouw heeft gekregen waar ze recht op heeft, aldus Cooper. Er zal dus geen hoger beroep door de regering worden ingesteld. CMC kan niet worden verplicht. Dat gaat over ons lokale ziekenhuis, ons nationale ziekenhuis. CMC die heeft de opdracht gekregen van de inspectie om iets te doen aan de wachtlijsten. En dat betekent dat de patiënten moeten worden overgedragen aan het Adventziekenhuis. Dat heeft het CMC gedaan, maar wel met een brief waarop ze stellen dat er juridisch geen grond is dat het CMC de patiënten overdraagt. Ook zegt het CMC dat er op een lijst door de Inspectie der Gezondheid een lijst is ingeleverd waarop veel mensen staan die niet overgedragen kunnen worden. Daarom stellen ze dat de lijst is opgesteld op basis van onjuiste informatie. En het lijkt erop dat de gezondheidszorg op Curaçao een speelbal in de handen van de politiek is geworden. En de inspectie zou zich daarvoor niet moeten lenen, aldus het CMC. Dan vakbond APVO, die wil druk uitoefenen. Volgens George Hernandez van de APVO is er nog steeds onduidelijk over geld en tijd dat de ambtenaren krijgen. Er was vorige week overleg binnen het CGOA met minister Ornelio Kit Martina hierover. En volgens de APVO moet er druk worden uitgeoefend op de regering, omdat er onder meer voor wat betreft het stopzetten van de 12,5% korting van ambtenaren en andere zaken er gewoon geen
beslissingen worden genomen. En de APVO wil dat dit wel gebeurt. Gisteren hadden we ook al het bericht dat de vakbonden vinden dat de overheid snel duidelijkheid moet geven voor wat betreft de ambtenaren. En daarbij gaat het onder meer om de indexering en de lump sum. Geen celstraf voor versturen drugs, dat is weer een heel ander bericht. Gisteren stonden er veel vrouwen voor de rechter, allemaal in verband met relatief kleine drugszaken. En wat opviel dat er een moeder van 29 voor de rechter stond. Zij heeft drugs verstuurd naar Nederland in een envelop met wat chips en koekjes. Daarin had ze 600 gram cocaïne verstuurd. En dat deze voor een man die ze kende bij de naam Tol. Die had haar 35 gulden benzinegeld gegeven en 100 gulden om de brief te posten. En uiteindelijk moest de vrouw voor de rechter verschijnen. Ze heeft geen gevangenisstraf gekregen, wel een straf van 9 maanden voorwaardelijk, 180 uur werkstraf en een proefperiode van 3 jaar. En dat, al dus de rechter, omdat ze een zorg heeft voor een jong kind. Ze heeft een baan, die zou ze verliezen als ze naar de cel moest. Maar er is wel tegen haar gezegd zulke zaken niet meer te doen. Dit was het belangrijkste nieuws. We zijn zo bij u terug met nog meer belangrijk nieuws. Censo ta 100% anónimo. Ni CBS, ni e encuestador que ta visitabo, no que sa direito de família em particular. Mas bien, nanta interessa pa colectar informação de totalidade. Pa criar vista correcto e exacto de Corsou su hogar nan e habitante nan. Pa instância na Corsou, hanya bom data, cu qual nan por tomar decisão informar. Pa nos país por planificar e desarrollar melhor. Por exemplo, quanto gente empleada e desempleada tem? Den qual barrio? Quanto cas mister de corrente? E quanto tem painel solar? Ora acaba de coletar dados nan e suma nan den cifra total, ta desassi de tur informação individual. Família cooperar sa cu censo 23 tapahanha vista total e anônimo. PCI é família que ta cooperar. Abo dambe? Panosa cognosta. Vanochtend hebben er verschillende controles plaatsgevonden, onder meer bij Marriott Courtyard, bij RIF en bij Correndon, wat er bijna naast ligt. Het gaat allemaal om controles naar de mensen die bezig zijn met bouwwerkzaamheden. Het is een hele grote controle en volgens de Extra waren er ook mensen van de politie aanwezig van het team dat strijdt tegen georganiseerde criminaliteit. Alle werknemers werden 1 voor 1 gecontroleerd. Er zijn verschillende Latijns-Amerikaanse mannen vastgehouden. Hoe het zich verder ontwikkelt, dat weten we nog niet, want het is vanochtend gebeurd en er is nog geen officieel commentaar op gegeven. Wel is opvallend hoe grondig de controles bij de bouwwerkzaamheden hebben plaatsgevonden en hoeveel politieagenten daarbij aanwezig waren. Maar zoals gezegd, meerdere details moeten nog bekend worden gemaakt. Dan gaan we naar Nederland, want Hedwiges Maduro, met roots op Curaçao en Aruba, is de nieuwe trainer van Ajax. En Ajax is weer het team dat in Nederland voetbalt met het logo van Curaçao erop. Dus er zit wel een duidelijke Curaçaose link. Een Curaçaose trainer met een club met een Curaçaos logo, maar wel met een club die het heel moeilijk heeft. Ajax staat bijna onderaan in de Eredivisie. Aan Hedwiges Maduro voorlopig de taak om dat om te draaien. En uiteindelijk moet er ook een andere trainer in de plaats komen. Maar het is in ieder geval opmerkelijk en staat in de sportpagina's van de Extra vandaag. Dan Omroep Max. We blijven even in Nederland, maar Omroep Max is naar Curaçao gekomen om mensen te helpen die het slecht hebben, die vaak in deplorabele huizen wonen. Omroep Max helpt die mensen en er was afgelopen zaterdag een aflevering op televisie. Kijk even naar de volgende trailer met Tanja Cross, die ook bij dit programma betrokken is, en wat ze doen voor de mensen die het moeilijk hebben op Curaçao. Vorig jaar ontmoette ik Tanja Cross op haar geboorteeiland. En sindsdien is ze erg betrokken bij het ouderenproject. Ik wist wel, dingen worden opgeknapt en zo, maar hoe deze leuke, lieve mensen vooruit zijn gegaan, is ongelooflijk. Ja. Er is heel veel gebeurd op het eiland hier met dit prachtig project van Max Maakt Mogelijk. Ja, want je was toch wel een beetje verrast, hè, dat we het hebben doorgezet. Ja, nou... Worden vaak dingen beloofd? Ja.
Dat heb je zelf ook denk ik wel Ja, meegemaakt. ja. Mensen die hier komen, we gaan dit doen en dat doen. En dan is het dan daarna... En dan gebeurt er niks. Nee, Nou, maar hier niet, nee. je bent in de tussentijd, toen wij weg zijn gegaan, heb je de ouderen regelmatig bezocht. Ja, dat heb ik gedaan. Ik wou kijken hoe ver en wat en hoe. Er is veel gebeurd. Daarom ga ik met Tania naar het opgeknapte huisje van de 82-jarige Maria Linda. Hoe bevalt het nieuwe huis? Goed. Ja? Ja, leuk. Vorig jaar zag het huisje er nog zo uit. Maria sliep in de woonkamer omdat ze bang was dat het plafond van haar slaapkamer zou instorten. Een douche was er niet en het toilet was kapot. Wat is er allemaal veranderd in uw huis? Nog een minuut atin. Ze had niets en nu is alles er. Nu is alles Nu er. is alles er, Van niets naar alles. Ja, en zo. Ja, ja. Blij met de koelkast, blij met de stoof. Ja. En Keuken. eigenlijk ja, zeker weten. Omdat Maria in een rolstoel zit, is daar rekening mee gehouden bij de renovatie. Ze kan nu overal goed bij. Ook is de huurachterstand betaald en heeft Maria de garantie dat ze hier kan blijven wonen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Extra Journaal. Wij zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Als u ons via Facebook bekijkt, druk dan op volgen. En als u ons op YouTube bekijkt, druk dan op abonneren. Wij zijn er morgen weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.